De molen in Ravenstein is weer in volle glorie hersteld. Het afgelopen jaar is er hard gewerkt om de fundering te restaureren. In de afgelopen periode bleek dat er een aantal scheuren in de romp van de molen kwamen. En die scheuren die werden ernstiger. En het kruiwerk boven het wiekenwerk kun je ronddraaien. En dat ronddraaien dat ging steeds zwaarder en zwaarder. En dat wees erop dat de molen aan het verzakken was. Nou, daar is toen een groot onderzoek naar geweest. En bij dat onderzoek bleek dat hij van het fundament aan het schuiven was. En dat hij dus langzaam maar zeker schever kwam staan. En op een bepaald moment ooit zou omkieperen. Om dat te voorkomen moest er dus een nieuwe fundering komen. En daarvoor moest de molen zelfs opgetild worden. Hier is de grond onder de molen weggegraven. Daar zijn grote palen neergezet en zware balken. En vanaf die balken is de molen in feite opgetild. En toen konden ze dus een nieuw fundament onder de molen maken. Tijdens deze werkzaamheden werd een bijzondere vondst gedaan. We zijn ervan uitgegaan dat er altijd dus één molen heeft gestaan. Naast dus deze. Maar bij de ontgraving bleek dus dat er dus twee voorgaande molens zijn geweest, dus twee standaardmolens. En uiteindelijk hebben we dus gemeend dus om toch een gedeelte bloot te leggen. En dat kunnen we dus hier dus zien met die glasplaat. De restauratie van het afgelopen jaar kostte 3 ton. Dat geld kwam uit verschillende subsidiepotjes. In totaal is er veel langer geklust. De totale restauratie duurde meer dan 20 jaar. Je begrijpt wel, dat is altijd dus een heel moeizame zaak. Nooit geen geld, altijd wachten op een nieuwe subsidie. Maar we hebben het dus uiteindelijk dus toch van elkaar gekregen om dus in 3 fasen dus de molen dus te restaureren. En dit betekent dus het sluitstuk van de totale restauratie van de molen. En daar zijn we dus natuurlijk wel blij mee. De komende jaren kan de molen weer als vanouds draaien en doen waar deze molen voor bedoeld is. Meel maken. In Ravenstein hebben ze het zogeheten speld. Nou, speld is een heel oud graansoort. En het is het meest gezonde graansoort. En het groeit op de meest armzalige grond. En dat verbouwen wij. We hebben het dus in het verleden zelf gedaan. Maar sinds 2003 zijn we dus bij de gemeente Os gekomen. En Os heeft het dus overgenomen. En dat wordt hier dus vermalen. En dat is dus het tossen van het tossen. De restauratie van de molen wordt vrijdagmiddag gevierd met gedeputeerde Brigitte van Haafden en wethouder Reina de Bruin.